Zo, dan hebben we hier de Widowmakers. De knallers van een aantal jaren terug. Dat zijn dikke strijkers van vroeger. Zwart strijkkopje eraan. Kwalitatief heel goed. We zijn erg benieuwd hoe ze knallen. Dat hebben ze eigenlijk al jaren niet afgestoken. Gaaf doosje ook van binnen. Niks CE-keurmerk erop. Gewoon alleen dit en de achterkant. En dan moet je het allemaal mee doen. Qua veiligheidsinstructies. Dus we gaan dus eventjes testen. De Widowmakers. Dan gaan we verder met de Widowmakers van vroeger. Nou, die doen dus helemaal niks meer. Dus oud vuurwerk, ja, je hebt er niet zo heel veel aan.